Hey Bart, hier zijn we dan in Kruikenstad. En in deze hal zitten 12 verenigingen en die maken hier een grote keer voor de opstoet. De opstoet zeggen ze. De opstoet, zo noemen ze hier de optocht. We zeggen een optocht, ja, de optocht zeggen Ja, we. wij zeggen ook optocht in Schernen, maar hier is de opstoet. Nee, allemaal van die bouwkeetjes in de lood, zeg maar. Het zijn 12 verenigingen en die doen hier allemaal de eigen huksken maken zij er in een grote keer. Geweldig, wat een gezelligheid ook. Mooi hè? En wat een geschil, was het iets voor ons, zo'n kar maken. Als ik hier binnenkom, dan begint echt, dan jeukt het. Dus nou leek het net leuk dat ik dan van alles ga proberen. Beetje schilderen en zo. Oh, lijkt me heerlijk. Daar heb ik niks mee. Ik ga even, ik ben net hier, ik moet even plassen. Helemaal goed. Neem me de kruid mee! Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christopher Laat. En vieren we u samen met in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is trouwens wel vastelovend, hè. Begint dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat de vlag. Oké, kom op, verzorg. Ja, een beetje gek, maar ik moet een kruisje vullen. Nou ja, goed, dan doe ik dat maar. Elke dag dat ik de heuvel niet heb kunnen zien, is voor mij een verloren dag. Maar waar moet ik inkleuren? Gewoon bloemetjes tekenen. Bloemkes. Maakt niet uit wat. Voel ik me goed. Ik voel mezelf heel creatief in mijn hoofd. Maar het moet niet uit uw hoofd komen, het moet uit uw handen komen. Toch? Wacht even, misschien dat die helpt. Kijk! En dan heb je toch ineens een bloemke. Ben er blij mee? Groen oranje sjaal, wij zijn Even wachten, wat ben je aan het doen nou, Erik? Ik ben leek, hè? Ik heb dit nog nooit gedaan. Ja, dat maakt niet uit. Die hebben ze ook de eerste keer. Ik zet dan dit ding op. Deze kan deze hier opmaken zo. Dat is goed. En ben jij van beroep ook lasser? Nee. Gewoon hobbyist. Hobby. Zo. En? Hup. Dan doen we deze. Heb jij alles hier gelast? Deel. Aan deze wagen heb je alles gelast? Nee. Wel de hele constructie. Dat wel. Samen met Lazo. Dat is de maatman. Waarom doen we hem bijna met z'n allen? Lasoog? Lazoog. Dat is een bijnaam. Lazoog. Wat is jouw bijnaam? Sloopkogel. Sloopkogel. Dat is mijn bijnaam. Kom. Ja, ik zie het al. Niet lullen, maar poetsen. Ja, niet lullen maar poetsen. Ik heb het in de gaten, jongen. Oké. Ben je links of rechts? Ik ben rechts. Dan met, zo pakken en dan kunnen we hier met deze hand. Zo? Ja, ja. Oh, ja. Iets langer inhouden, iets langer Niet inhouden. leuk. Ja, oh maar. Die zit vast. Hey, check it out. Hij zit vast. Oh, ik vind wel, het doet ook denken aan vuurwerk. Het ruikt als vuurwerk. Ja, dan moeten we naar de burgemeester van, dan mogen vuurwerk maar aansteken. Nee, hier in Tilburg niet, bij ons Schendel wel. Een skandal. Schendel wel. Nou, jullie wagen gaat daarover. Dat je hier geen vuurwerk Het maakt. gemeentehuis en daar wordt onze burgemeester aan de achterkant. En dan werden zot met zijn vuurwerkverbod. Maar echt, dat is wel briljant. Maar nodig hem ook uit op de kar. Maar ik denk niet dat je daarop zit te wachten. Dat je van zotheid gemaakt wordt, denk ik. Het is carnaval. Toch, met carnaval madden dat gewoon doen. Ja. Oké, ik ga hem weer doen, hè. Ja, maar. Ja, hij zit vast. Hey! Nou, kom maar op met die wagen. Nou durf ik alles aan. Deze kan de Cluto in. Hop. Kan ik het ook hebben vinden? Jazeker, het staat goed, ja. Ik heb wel gelijk het idee dat ik zo moet gaan praten. Daar. Zwaar check. Zo hard. Zo maken we gewoon een beetje bij ons op de wagen. Ja. Waarom doen jullie dit? Hoe lang doen jullie dit al? Wij zijn bestaan na 12 jaar. Wij zijn als vriendengroep begonnen. We zijn eerst met een winkelauto begonnen, toen hebben we een klein auto gekocht en op een gegeven moment zijn we met grote auto's gekomen. Ja. Het is eigenlijk gewoon gekke werk. Maar waarom want is het gekke werk? Je stikt er een hoop uur in en je rijdt eigenlijk maar 3 uurtjes. Het is ook de gezelligheid onderling, wij zijn met 17 man. En dan op het laatst wordt er wel meer natuurlijk. En ja, dan is het ook gewoon bouwen, pilsje erbij, frietpan aan. Mexicanootjes erin. Ja, Griezelig ja. vol, dus en dan gaat het eigenlijk een beetje om. Een soort therapie is het. Maar daar. Ja. Kijk, je hebt van thuis een hoop zorgen, een hoop ellende.
Hè? Mop En en je kunt er mouwen, even tussenuit. Even met een maten, pilsje vatten, een beetje klooien. Ja, maar goed, dus die Mexicano, hoe laat naai ik die naar binnen? Wie toch een half uur gaan we aan bakken. Half uur naait er voor mij ook een Mexicano in, hè? Dat doen we voor jullie allemaal. Hè? Afgesproken, hè? Maken wij. Bam. Ik bedenk ineens waarom ik van Christel dat kruisje moest metnemen naar het toilet. Vanwege de wolhistorie is de geuzennaam van de Tilburger uit een kruikenzeiker. Misschien dat nu goed te gebruiken bij papier maché. Samen zeg. Ik ben wel helemaal vol, maar het is gelukt. Maar een beetje dan naast. Ik heb maar een heel klein gaatje. Gadverdamme. Wat ben jij nou weer aan het eten? Nou ja, het heeft wel even geduurd, of niet? Ja, de sloopkogel. Nee, maar de sloopkogel heeft de Mexicano's gebruikt. Heerlijk zeg. Hier, pak maar, jongen. Heerlijk, een lekkere Mexicano. Met mayonaise. Daar heb je wel vieze boeren van, hè? Mensen binnen allemaal in een goede pak en lakij onder. Chris, dag ouwe hoer allemaal, hebben daar wel tijd voor? Nee, eigenlijk niet. Nee, wat ben je aan het doen? Waar ben je mee bezig? Ik was bezig om zijn buik van die donkere man die erop staat. Ja, daar, die. Deze, die bovenste, dat wordt een donkere Rasta-man. En daar was ik zijn buik van aan het schilderen. Want we hebben hier voor wagen. Het motto in Tilburg is mouwen met de mergen. En wij hebben een wagen gemaakt van wie, wat of hoe je ook bent. Mouwen doen ze toch, ook mergen. En hoe lang zijn ze bezig daarmee? Wanneer begint het? We gaan eerst afbreken en dan beginnen we in mei met de techniek. Want de wagen zit vol met techniek. Hè. Vroeger zaten er mensen in, maar nu doen we dat met een laptop. Alle bewegingen worden allemaal met een laptop geregeld. En na de vakantie, zo in oktober, november, dan kunnen de dames komen. En dan kunnen we zachtjes aan gaan schilderen en plakken. Maar hoe krijg je hier verjonging? Want hoe blijft dit? Altijd bezig zijn om mensen te vragen of ze er interesse in hebben. En door bijvoorbeeld, wij hebben hier kinderwagenslauwen in Tilburg. Wagens wat? Lauwen, wagens lauwen, dat is wagens loeren. Loeren zeggen we weer. Kijken! Het is gewoon wagens bekijken. Wagens Hoeveel bekijken. mannen hebben binnen dan? We hebben eerst grote wagenslauwen voor grote mensen. Dan zitten er ongeveer een 2.500 mensen binnen hier. Vol met bars. Er is bijvoorbeeld dit jaar bijna 1800 liter bier opgetapt op een middag. Flink is open hier. Dat is aardig. Ik snap wel dat ze altijd hier zijn. Dat is aardig. Dus, en we vragen voor een biertje maar heel weinig. Want we willen het laag houden voor elke mensen die hier naartoe kunnen komen. En van die winst die delen we daarna weer onder de bouwers. En zo doet u dat dus ook voor de jeugd? En 2 dagen later doen we dat 2 dagen voor de jeugd. Die worden door de stadsprins opgehaald op school met de stadsbus die boven staat. En zo gaan ze proberen om een beetje de jeugd op te meuken om hier weer bij ons te komen werken. Elke dag dat ik de heuvel niet. Oh, wat een gezelligheid hier. Hè. Ongelooflijk. Maar je bent goed bezig. Ik dacht dat je alleen kon naaien. Nee, Maar je kunt het lassen en het is fantastisch, hè. Maar echt, jongen. Je Ik wil kunt- gewoon doorgaan. Ja, maar ik eigenlijk. dacht dat je kon naaien alleen, maar je kunt ook lassen en verven, je kunt Ja, alles. maar ik ben breed inzetbaar, hè? Dat weet ik het toch. Ja, wat is dit hier nou weer? Ja, hier worden de bouwers nog even moed ingezongen. Ja. Voor de laatste stukjes nog even gas geven. Hey, die zijn leuk voor 3 uurtjes vooraf. Zet hem op allemaal, hè, jongens! En we zouden vast samen samen. Voor jou zing ik het mooiste lied over de wol, de kroegen en de plein. En als ik kijk daar aan, de horizon ligt mijn hart, een kruiken staan. Nou, je ziet het. We zitten in Grevenbeek, in Beek zeggen ze hier, in Beek. Beek. Ja, en Cartouche en Nuchter vertrok, zie je? Ja, Nuchter vertrokken, zeg maar, vertrokken. Die staan dus in die finale van het LVK. En toen meteen komen de bussen. En dan gaan we lekker met de bus op reisje, op de Zonnebloem, naar het LVK. Eerst naar binnen. Ja, mensen! Wacht even. Sjaaltje, sjaaltje.
Hop. Echt een fan nu, hè. Cartouche, zeg even, cartouche. Cartouche. Cartouche en nuchter vertrog. Zonder thee. Is dat die Brabant? Ja, dit is niet Brabant. Dat is hij, ja. Dat is in het wild. Dat is die Brabantse. Ja, en voor de Brabantse kijkers is het ook handig om nog even kort uit te leggen wat een LVK precies is. Het is het Limburgs Vastelovens liedjesconcours. Je kunt het eigenlijk wel vergelijken met het Eurovisie Songfestival voor Limburgse vastelovensmuziek. Compleet met jury, televoting en een enorm paviljoen met uitzinnige fans. Joehoe! En welke plaats gaat het weer? Welke plaats vandaag? De middelste. Heel veel succes dadelijk. Dankjewel, joh. Wil je nog wat weten van ze? Wil je nog wat weten? Wil je nog wat weten? Wat is cartouche? Een leeg omhulsel van iets. Een leugenhuls. Dus hier staan 2 lege hulsen. Jij past goed bij die mannen, hè? Dat is jammer, hè? Niet zo leuk, hè? Leuk, hè? Hier, Limburg. Hij heeft een liedje geschreven. Vraag maar eens. Wie ben jij? Ik ben Mark Courage, En jij hebt het liedje geschreven waar nu in de finale zit. samen met Cartouche en Thijs de Arts, de tekstdichter, ja. Mooi, jij bent muziekmaker. Vraag iets inhoudelijks. Ik hoorde wel gelijk dat het van Dick was. Oh, echt waar? Ja, een hele herkenbare dingetjes. Hoe heet dat nog? Band van Dick? Barushko. Barushko. Is dat die vertraging en dan... Ja, kijk, dat kent het Ja, al. precies, het maakt een feestje weer, hè. Toch? Zeker. Ja. Maar je voelt gewoon de spanning, hè. Je voelt gewoon dat mensen excited zijn. Er zijn vanavond 7.000, 8.000 mensen in die tent. Dat is waanzin. En als we dan goed en wel binnen zijn, moeten we alweer naar de bus. Oh, we moeten al gaan. Ja. Bandleider Luc reupt iedereen op en speciaal voor Christel schakelt hij snel door zijn beste Brabants. Goeiedag allemaal. Het is hier allemaal gezellig. Maar onze bus die vertrekt zo meteen, dus we gaan zo die een kant op. Sorry. Nee jongens, we gaan zo de kant doen. Alle gekken op een stekje. Maak er vooral allemaal een heel fijn feestje van. En we zien er staan in de bus. Zijn we nog weer te laat? Welke kant op? Oh, die komt het op de hoofd. Die kant, die kant, die kant. Lekker. Ja. Ik ga voorin zitten. Zo, goedenavond. Echt jongen, met net Dat doet er het. een klein kind is er niks bij. Dan gaan we dan op naar... In Spanje, in Nee, Spanje. Maastricht. Echt, jongen. Kom mensen, kom maar. Ah, en daarom brauch ik dich zo zeer. Ja, lieve mensen, welkom op de bus naar Spanje. We gaan er het leukste maken. In Spanje, in Spanje, in Spanje. Oké, goedenavond dames en heren. Van harte welkom in deze bus richting het zuiden. Als wij in het gangpad zijn, heb ik 1 tip. Graag ellebogen binnenboord. Ik zit binnen no time in een hoogtepunt. Dus, ellebogen omhoog voordat het veel te leuk wordt. Ja mensen, het volgende liedje is speciaal voor onze buschauffeur. Het zou leuk zijn als je even met zoen komt. Daar gaan we. Chauffeur. Oh lekker, wat is dat dan? Wat zit erin? Van kruikje, van kruikje. Maar even, Bart. Kijk wat hier voorbij komt. Wat een gezelligheid hè. Maar dat is toch niet normaal hier? Hoe druk het hier is. Leuk hè? Osfeest, heel goed.
Kijk, iedereen komt hier binnen. Kijk, dat is mijn neef. Dat is mijn familie. Familie is ook hier. Leuk, hè? Hallo. En die even een hapje eten, even het jasje ophangen. En dan gewoon hier, dit is eigenlijk de voortent. En dan komt het grote spel in de tent zelf. Leuk, hè? Iedereen is mee verkleed. Dat zijn wel leuke beesten, die ken ik allemaal. Nou, laat ze komen. Ja, Kom. ze willen niet. Echt wel. Ze zijn bang voor jou. Dat is mijn schoonzus. Wie zijn Dat is mijn dit? schoonzusje. Ja, dat is superleuk. Maar wat brengt heel de familie naar Maastricht? Verbinding met elkaar, ontmoeten, het leven vieren, feest. Kijk, dat is het. Veel plezier, hè? Veel plezier! Ja, hier I am, all the way from Brabant. Oftewel, gewoon gezellig vanuit Brabant. En we zijn in Maastricht met LVK. En iedereen kent Bart. En ik ken niemand. Daar gaat hij weer. Hier, zie je dat? Daar gaat hij weer. Helemaal die kleine. Ja, die kleine Ummel wil ze. Die wil altijd in het beeld. Dan heb ik eens een keer alle handen. Nou, geweldig. Heb je de keertjes? En jeugd? Alles goed. Ja, ding ook. Maak er een van. Let hem op, hè. Hij kent iedereen. Ik sta hier toch als Brabander een klein beetje verloren in deze grote tent. Met haar. Ze willen met jou ook de foto. Ik vind het geweldig dat je hier zit. Nou, ik vind het ook geweldig om hier te zijn. Gewoon. Kus en alles. Wat willen we nog meer? Amuseer ik aan. Hoi, hoi. Kom maar. Hey, Meppie. Wacht. Jee. Robert, zijn collega's. Jeetje, kijk hier. Ongelooflijk. Wat een tent. Echt, hoeveel mensen staan hier? Bijna 8000 mensen. En die komen allemaal voor het LVK. En voor de gezelligheid, en voor de carnaval, en voor jou, denk ik. Niet normaal. Zwaai nog een keer in de mensen. Hebben we er zin in? Ja, in Brommer is het carnaval. Hier zitten we vast te lopen. Ongelooflijk. Dat is niet niks hoor, zo'n geweldig groot paviljoen. Een live uitzending en er staat veel op het spel en het vulsen en alles. Alle artiesten komen hier langs gerend. Eén voor één. En de spanning is, ja, die voelde gewoon. Het is hier. Stad Valkenburg, verwelkomen weer Andy en Roy. Namens Beeg en Lummerig is hier Cartouche en Zatenhermenie nuchter vertrokken. En andere zek komen uit Kapel. Geef ze een applaus. De Kwante Diekzek. Door achteraan het knapste mannenkoer van Limburg. Uit Neer. Het grote koer. Als alle artiesten aan het publiek zijn voorgesteld, gaat de hoogmis voor het Limburgse lied toch echt beginnen. En hier zien we ook presentatoren van vanochtend. Marjolein Helms en Ruud Kleine. Ja, goedenavond Limburg, goedenavond Maastricht. Welkom hier in het bomvolle Jean Kraft Kampioen.
Bart, het zit er bijna op, ons avontuur. Het was leuk, hè? Het was heel leuk. Maar hoe vond het om met op pad te gaan? Ja, ik vond jou een geweldige gids. Ik was heel welkom in jullie Brabant. Ik vond jou fantastisch. Wat heerlijk. Ik moet zeggen, ik vond het ook heerlijk om gewoon eens te kunnen proeven hoe jullie hier vastelavond vieren. En ja, ik moet zeggen, Limburg zit wel voor in mijn hart, hoor. Toch weer die liefde, hè? Het is gewoon alleen maar liefde, Bart. Hey. Oh. Dat was leuk, hè? Niet normaal! Heerlijk, hè? Oh, maar ik dacht wel. Ja. We staan aan de vooravond van ons feest. Het gaat eigenlijk beginnen nu, mensen. Het gaat echt beginnen. En ik dacht, in het voetballen doen ze het. Zullen wij wisselen van show? Bij jou zit al sauté op, hè? Maakt me niet uit, bij jou mayonaise. Maar luister, hou je hem wel om, hè? Bij de 3 uurtjes alles omhouden, hè? Ik hou hem net zo lang om als dat jij hem ook omhoudt. Ik hou hem ook. Ik ga hem nooit meer wassen. Hé, luister, maar ja, wat ga jij doen? Alleen maar leuke dingen. Gewoon lekker met z'n allen bij elkaar, biertjes drinken, in het zonnetje staan, hoop ik. En lief zijn voor elkaar. Als je tijd hebt, kom lekker naar mijn café. Ik heb die nog niet met een streek genomen. Ik heb jou nog niet mee naar de bos genomen. Hoeteldonk. We hebben zoveel nog te vertellen. We moeten misschien gaan verder drinken. We pakken er nog één. We zitten nog niet bij de Vottenhoren, CV de Vottenhoren. De Papagatters zijn we nog niet geweest. En bij de hoe heet die ook alweer? Die met die veren. Die veren. Kom, we drinken nog lekker in. Kijk, dit is leuk, hè? Dat is leuk. Kunnen we zo en dan kunnen we zo. Moeder, ik ben Drans Marieke. Kijk je even zwaaien naar Brabant. Carnaval is bijna een snelkookpan van het leven. Daar ga je in en je komt er gelouterd uit. En laat mij nou beginnen. Ik begin. Waarom moet jij altijd beginnen? Ik begin. Dag Beppie, ik ben Christel. Ik ben Beppie. Feestje voor iedereen. Of dat je dat nou carnaval noemt, of vastelavond of vastenavond. Het is een voorjaarsfeest. Er moet gewoon geen grens zijn. Die is overbodig. Iedereen gaat toch gewoon een feestje vieren. Dat is uiteindelijk de kern. En ieder op zijn eigen manier. En met zijn eigen tradities en in zijn eigen cultuur. Kunnen we één keer op die doet opladen? Je moest er veel stellen. Ik ben de elektrische auto. En dat is het stopcontact. We houden van elkaar.